De vlagen gaan uit in Lekkermjoerd. Net sindsdien het Minnewaar presenteerde ondernemers en verenigingen hadden zelfs onder de inwoners van de treien dorpen Lekkem, Miedem en Snakkerborn. En de Lijouterwiek Blitzaart. Als je dan eens een keertje aan de bar zit, dan is het verhaal al gauw van ja, we kunnen geen leden krijgen. We kunnen geen bestuursleden krijgen. Er zijn al, sommige verenigingen zijn te zielen. Sommige verenigingen staan op het punt van omvallen. Maar Lekkem leeft hoopt de organisatie het tal veromrinnende verenigings een impuls te jaan. Je ziet een beetje marketingtaal misschien, maar je ziet gewoon dat mensen aan het netwerken zijn. Van goh, wat doe jij? En ook het contact tussen de verenigingen. Ze treffen elkaar natuurlijk wel. Maar ja, ik heb wel het idee dat het gaat werken. De keertsvereniging, havens, kwallen, kerken en dorpshuis, maar ik tal van bedrijven lid haar sjen. Ik heb een bedrijfje grafisch ontwerp, maken van websites, eigenlijk van alles wat met ontwerp te maken heeft. Ik denk eigenlijk dat het altijd goed is om jezelf te laten zien als bedrijf, wat je doet. Alleen nog het waar is een enorme spulbrekker. Uiteraard, als het mooi weer was geweest, dan hadden we vast meer aanloop gehad. Een van de verenigingen die toen de druk stiet is Bigleaks de VVV. Zij organiseren alle jaren het dorpsfeest voor de treien dorpen. Het is steeds moeilijker om mensen te komen voor bestuursfunctie of wat wij dan bij het VVV haar commissieleden. En het is voor u, vinden wij, lastig om mensen naar uw feest te helpen. Vraag is vanzelfs, wat smiet zo'n evenement nou op? Vooral mensen die nog net heel actief zijn in het dorp, vooral die kunnen nou zien wat er al hier is. Ik merk toch wel dat veel denken van, hé, wat doe jij? Dus ja, daarom is het juist wel goed om dit soort dingen jezelf te laten zien. Ja.